De eerste halte voor het Belgische Begonia Tours is Sleert. Daar krijgt het zeilschip van Sontje en Aderen een rondleiding van gids Romain Desbaux. Het is die straat die ik u wilde laten zien. Dat is dus echt de hoofdstraat. Voor Desbaux is het ook een bijzondere reis. Hij had net jeder in Sleert West, maar moet wel zijn reizigers hoe het plak vertellen. Ik probeer dat zoveel mogelijk te vermijden. Ik heb me zeer goed gedocumenteerd, wat ik altijd doe. En Sloten heeft dan weer het voordeel, als ik die straat gedaan heb, heb ik eigenlijk Sloten gezien. Dat wist ik vooraf. Dus dit is niet echt een probleem. En als je goesting hebt, lieve mensen, te koop, alsjeblieft. Bij Bijstra. Ik denk dat het niet goedkoop is. Maar ik heb rijke mensen mee, hè. Anders kun je geen Frieslandreis betalen natuurlijk. Hè. Desbaux vindt Friesland nieuwsgierig voor Belgen. Omdat wij een soort mooie gebouwen hebben en de mensen krijgt als Belgen vrolijk binnen. Als het om Desbaux leidt, gaat hij vaker maar Begonia Tours naar Friesland. Dit is mijn derde reis naar Friesland op minder dan een jaar tijd. Dus de eerste is zo meegevallen dat ik zei, dit wil ik onmiddellijk opnieuw doen. Ik was hier 14 jaar geleden ook, niet in Sloten, maar wel in Friesland. Ja, ik kom graag naar Friesland, absoluut. Door rond de 2 jaar had de gemeente Ljouwert €1 miljoen geïnvesteerd om Friesland op elkaar te zetten bij touroperators. Joet is het dus een Belgische touroperator die naar Friesland komt. Maar in de toekomst moet dat er volle meer worden. Nou, we hebben net alleen gericht op België, maar ook op Nederland. En we zorgen nou dat er steeds meer busondernemingen toch naar Friesland loeken. En dat we in gidsen komen. Wij hebben heel lang net in gidsen staan. En nou wordt Friesland in ieder geval al opgenomen in de gidsen. En is het een keuze van mensen. Ja, en dan begint dat erin. En als dan op vakantie bent in Friesland, mast vanzelfs ook dat ene zinsje kennen. Boeterbreed en geen cheers. Wat dat niet zeggen kon, is geen grote Fries.